Voor het grote publiek was Monique Smit jarenlang het symbool van optimisme, eenvoud en Hollandse warmte. Een artiest die haar populariteit niet te danken had aan chandelen, maar aan oprechtheid. Ze groeide op voor de ogen van Nederland, van spontaan tiener tot volwassen moeder, en haar privileven leek een anker van stabiliteit te zien in een wereld waarin Rome vaak hand in hand gaat met chaos. Haar huwelijk met Martijn Molleman wordt vaak beschreven als gewoon, echt en gezond. Precies wat het publiek van haar wilde zien. Maar achter de schermen begon zich langzaam een verhaal te vormen dat niemand had zien aankomen. Een verhaal dat maandenlang onder de oppervlakte sudderde voordat het als een emotionele storm naar buiten brak. De eerste barsten in het huwelijk waren nauwelijks zichtbaar voor buitenstaanders. Monique bleef optreden, bleef lachen, bleef de warme energie uitstralen die haar zo geliefd maakte. Toch merkte haar naast de omgeving dat er iets veranderd was. Kleine signalen subtiel, maar hardnekkig, begonnen zich op te stapelen. Martijn, uit de rustige steunpilaar aan haar zichtde, werd afstandelijk. Hij was minder aanwezig tijdens familie, evenementen, minder enthousiast wanneer Monique nieuwe projecten deelde, en vooral, minder transparant. Zijn werkdagen werden langer, zijn excuses vager. Wat begon met druk op werk veranderde in ik moet er even uit, en later in het past nu gewoon even niet. Aanvankelijk probeerde Monique, zoals veel mensen in een langdurige relatie, begrip te tonen. Ze kende de stress van het moderne gezinsleven, ze wist hoe verantwoordelijkheden konden wegen. Haar instinct was om het te repareren, om te praten, om te redden wat ze samen hadden opgebouwd. Maar elke poging om het gesprek te openen leidde tot ontwijkende antwoorden, korte reacties of pigeonlijker nog, compleet stilte. De afstand groeide, de warmte die ooit vanzelfsprekend was, veranderde in iets dat bijna formeel wilde. En toen kwam het moment dat alles kantelde. Het begon met een toevallige opmerking van een bekende die haar terloops vroeg: gaat het wel goed tussen jou en Martijn? Ik zag hem laatst, en hij liep niet alleen. Een opmerking zonder intentie om pigeon te doen, maar met een impact die onmiddellijk een alarmbel in Monique's hoofd deed afgaan. Ze wilde het niet geloven. Haar nuchterheid, haar vertrouwen, haar beoordeling van Martijn als men stonden dat hij die niet toe. Maar de twijfel had wortel geschoten. En twijfel is een stille moordenaar van elke relatie. Gedurende weken probeerde Monique zichzelf te overtuigen dat er niets aan de hand was. Maar de tijd werkte niet in haar voordeel. Hoe harder ze probeerde grip te krijgen op hun dagelijks leven, hoe meer Martijn wegleek. Zijn gedrag veranderde van afstandelijk naar nerveus, van ongeïnteresseerd naar onvoorspelbaar. Kleine inconsistenties in zijn verhalen begonnen zich op te stapelen. Avonden waarop hij nog even bij zijn collega was, duurden langer dan logisch was. Berichten die vroeger openlijk en spontaan waren, werden nu kort en geheimzinnig, totdat ze het bewijs vond. Het gebeurde op een gewone dinsdagochtend. Monique was een jas van Martijn aan het wegleggen toen zijn telefoon begon te trillen op het dressoir. Normaal zou ze nooit kitchen. Vertrouwen was altijd vanzelfsprekend geweest. Maar die ochtend was anders. De spanning van de afgelopen maanden drukte zwaar op haar borst, en instinctief keek ze naar het scherm. Wat ze zag, was geen misverstand, geen onschuldige tekst, geen zakelijke communicatie. Het was een bericht van een andere vrouw waarin stond: ik mist je al, gisteravond was perfect, wanneer zie ik je weer? De wereld stopte, alles bevroor. De dagen die volgden wilden voor Monique als een was. Ze confronteerde Martijn niet meteen. Ze was verdoofd, haar gedachten in warboel van ongeloof, verdriet en pure verwarring. Hoe kon de man met wie ze een gezin had opgebouwd, met wie ze toekomstplannen had gemaakt, op deze manier in dubbel leven lijden? Hoe lang speelde dit al? Hoeveel erven was een leugen geweest? Toen ze hem uitendelijk confronteerde, stortte hun zorgvuldig opgebouwde façade als een kaartenhuis in elkaar. Martijn ontkende niet. De stilte die volgde op haar vragen was een bevestiging op zichzelf. Hij gaf toe, niet alleen dat er een andere vrouw was, maar dat het al maanden speelde, tijdens vakanties, tijdens familiedagen, zelfs in periodes waarin Monique dacht dat ze samen sterker werden. Het gesprek wordt geen ruzie, het wordt een ontmaskering. Een pijnlijke, rauwe waarheid die niet langer verborgen kon blijven. Martijn probeerde zijn daden te verklaren, met woorden als verwarring, druk. Ik wist niet meer wat ik wilde. Maar voor Monique had geen enkel excuus betekenis. Wat kapot was niet zomaar vertrouwen. Het was het fundament van haar leven. De dagen daarna trokken diepe emotioneel sporen. Aan de buitenwereld liet Monique niets merken. Ze bleef professioneel, bleef werken, bleef moeder. Maar thuis werd elke kamer een herinnering aan het verraad. De stoel waar hij altijd zat, de koffiemok die hij gebruikte, de jas die hij nooit meer kwam halen.
Wat het allemaal nog pijnlijker maakte, was hoe blind ze zich voelde. Ze een vrouw die gewend was haar intuïtie te vertrouwen, merkte pas te laat dat iets wezenlijks mis was. De schaamte hierover wrat aan haar, niet omdat ze zich had misdragen, maar omdat ze zich verraden wilde door haar eigen goedheid, haar eigen geloof in de liefde. Het is precies de dubbele gevoel, ruw en weder, kwetsbaarheid en kracht, dat haar eerste stappen naar die onthulling definieerden. Ze was gebroken, maar niet verslagen. Verward, maar niet verloren. Ze begon haar omgeving in vertrouwen te nemen, in kleine stappen, voorzichtig. Haar familie werd haar houvast. Haar werk werd een manier om te ademen. Ze werd gedwongen om, te midden van chaos, na te denken over haar toekomst zonder de man die ze dacht te kennen. Wat er toen gebeurde, is de kern van dit verhaal. Niet alleen het verraad zelf, maar de manier waarop het haar leven herschreef. Want dit was niet enkel een affaire. Dit was een verschuiving van alles wat Monique dacht zeker te weten. Een emotionele aardbeving die haar dwong om opnieuw te bepalen wie ze was en wie ze nog wilde worden. Toen de waarheid eenmaal op tafel lag, begon voor Monique een nieuwe fase niet minder pijnlijk, maar veel stiller. Verraad is geen explosie die onmiddellijk doeft. Het is een langzaam brandend vuur dat overal littekens achterlaat. De eerste dagen na Martijns bekentenis waren gevuld met een soort doffe verdoving. Ze bewoog zich door haar huis alsof ze door een decor liep dat ooit veilig was, maar nu aanvoelde als een toneel van bedrog. De stilte tussen hen werd een muur die geen van beiden nog kon of wilde doorbreken. Martijn probeerde afstand te nemen door te zeggen dat ruimte goed zou zijn voor iedereen, maar Monique hoorde daarin slechts een ding. Hij had allang afstand genomen emotioneel, moreel, fysiek. CJ was degene die achterbleef met de restjes van een huwelijk dat voor haar nog betekenis had, maar voor hem al lang een optie was geworden. De vraag waarom bleef aan haar knagen. Waarom had hij voor een ander gekozen? Wat miste hij dat hij buiten hun huwelijk zocht? Was ze niet genoeg? Had ze te veel gegeven? Of misschien te weinig? Dit soort vragen zijn reed. Ze breken mensen niet omdat de antwoorden bestaan, maar omdat ze nooit bevredigen zijn. En toch, terwijl ze worstelden met twitchvel, wilde ze tegelijkertijd een groeiende woede, een diepe rauwe, instinctieve woede die haar soms verraste door haar intensiteit. Hoe durfde hij hun gezen, hun geschiedenis, zo achterloos op het spel te zetten? Hoe durfde hij haar te laten geloven dat zich het probleem was, terwijl hij degene was die loog? De situatie werd nog ingewikkelder toen de media, altijd alert op de kleinste shortjes in het leven van een bekend gezicht, begonnen te speculeren. Niemand wist het zeker, maar roddels verspreidden zich snel. Een fotograaf had Martijn gezien zonder trouwring. Een vage bekende had iets opgevangen. Een entertainmentprogramma vroeg publiekelijk over Trouble in Paradise was. Monique voelde zich opgejaagd door een verhaal dat ze zelf nog niet eens kon plaatsen. Ze koos ervoor te zwijgen. Niet omdat ze zwak was, maar omdat ze nog geen woorden had voor haar pigeon. Je kunt geen verklaring afleggen over een realiteit die je zelf nog maar net ontdekt hebt. Bovendien was ze vastbesloten haar kinderen te beschermen. De media hadden al te vaak bewezen dat hun honger naar drama groter was dan hun respect voor grenzen. In die periode werd haar omgeving van onschatbare waarde. Haar broer, haar moeder, enkele trouwe vrienden. Mensen die al heel vroeg door hadden dat er iets mis was. Ze probeerden haar niet te troosten met clichés. Ze stelden geen vragen die alleen maar pigeon deden. Ze waren er gewoon. En vaak is dat het enige dat telt. Maar de nachten waren een ander verhaal. 's Nachts was er geen afleiding, geen werk, geen bezoek. Alleen het tikken van de klok en de echo van wat ze verloren had. Ze dacht aan de reizen die ze samen hadden gemaakt, aan de verjaardagen die ze gepland hadden, aan de kleine rituelen die elk huwelijk uniek maken. Alles leek nu besmet met de wetenschap dat hij, terwijl zich dacht aan hun toekomst, zijn hart al aan een ander had gegeven. Het moeilijkste moment kwam toen haar kinderen vroegen waarom papa zo vaak weg was. Er bestaat geen handleiding voor zulke vragen. Er is geen juiste manier om de waarheid te verpakken zonder scherpe randen. Monique besloot eerlijk te zijn, maar voorzichtig. Ze vertelde hen dat papa en mama het even moeilijk hadden, dat het niets met hen te maken had, en dat ze altijd van hen zouden blijven houden. Terwijl ze sprak, brak haar stem. Ze slikte tranen weg, maar haar kinderen zagen meer dan ze zei. De dagen daarna probeerde Monique structuur te zoeken. Ze wierp zich op haar werk, niet om te vluchten, maar om te ademen. Muziek, televisieopnames, interviews. Alles waagde ze zorgvuldig de balanceren, alsof elke taakje in de touw was dat haar erven weerhield in de emotionele afgronden vallen. Haar discipline werd haar redding. In de chaos creëerde ze routines die haar hielpen over in de blijven. Toch waren er momenten waarop de façade scheurde, kleine momenten die de buitenwereld nooit zag. Een nummer dat op de radio speelde en haar plotseling terugbracht naar hun huwelijksdag. Een foto die tussen de rekeningen zat, waarop Martijn haar vasthield alsof hij nooit zou loslaten.
een briefje dat hij eens had geschreven, met de woorden, ik ben gelukkig met jou. Het wilde allemaal als een slechte grap van het universum. Langzaam, heel langzaam begon ze de affaire te reconstrueren, niet omdat ze zichzelf wilde kwellen, maar omdat begreep haar enige wapen was tegen de chaos. Ze ontdekte details over de andere vrouw, hoe lang het al duurde, waar ze elkaar ontmoetten, welke leugens Martijn had gebruikt. Elk detail stak als een mes, maar tegelijkertijd gaf het haar helderheid. De waarheid kan vernietigen, maar ze kan ook bevrijden. In gesprekken met haar familie zei ze iets dat later een keerpunt zou worden. Ik word je beter dan iemand die niet voor mij kiest. Die zin was geen schreeuw, geen aanklacht. Het was een flüstering. Maar het betekende dat ze voor het eerst begon te denken in termen van haar toekomst, niet hun verleden. Naarmate de weken verstrekken, werd de afstand tussen haar en Martijn onoverbruikbaar. Hij probeerde af en toe terug te komen, met halve excuses en vage beloftes, maar Monique wilde dat zijn aanwezigheid geen verlichting bracht, alleen meer verwarring. Ze zag dat hij zelf gevangen zat tussen twee werelden, en geen van beide versterkte haar gezin of het leven dat ze had opgebouwd. En toen kwam het moment waarop ze besefte dat loslaten geen nederlaag is. Het is een beslissing, een daad van kracht, een beschermingsmechanisme dat je activeert wanneer je iemand anders je veiligheid, je waardigheid, je toekomst bedreigt. Wat Monique toen besloot, zou het begin worden van een nieuw hoofdstuk in haar leven. Een hoofdstuk dat niet langer ging over overleven, maar over herberen worden. Toen de eerste golf van chaos eindelijk begon te zakken, bevond Monique Smit zich op een kruispunt dat ze nooit had verwacht te moeten oversteken. Haar huwelijk, ooit een plek van veiligheid en stabiliteit, was uiteengevallen. Het vertrouwen waarop ze haar toekomst had gebouwd, was verbrijzeld. Toch stond ze daar niet als een vrouw die gebroken was, maar als iemand die gedwongen wordt zichzelf opnieuw uit te vinden. Een vreemd soort stilte voelde haar dagen. Niet de verstekende stilte van geheimen en leugens, maar een nieuwe, open stilte. Een stilte waarin ruimte was voor adem, voor reflectie, voor het opnieuw ontdekken van wie ze was voordat Martijns verraad haar leven op zijn kop zette. In het begin voelde die stilte bedreigend, alsof ze in een leeg huis stond waarin elk geluid weerkaatste. Maar langzamerhand leerde ze erin te bewegen. Het werd het canvas waarop ze haar nieuwe leven zou beginnen te schilderen. De fase van vragen en het moeizame proces van antwoorden vinden. Monique merkte dat ze in deze periode diepgaande vragen begon te stellen. Niet alleen over Martijn, of over de vrouw voor wie hij haar had verlaten, maar vooral over zichzelf. Wie ben ik los van mijn huwelijk? Waar sta ik voor? Wat heb ik nodig om opnieuw te vertrouwen, opnieuw te groeien, opnieuw lief te hebben? Het waren vragen die geen snelle antwoorden toiletten. Soms schreef ze pagina's in haar dagboek volume gedachten die nergens heen lekken te gaan. Dan weer had ze dagen waarop ze helder wilde wat haar te doen stond. Emotioneel herstel is zelden een rechte liegen. Het is eerder een slinger die heen en weer gaat tussen hoop en pigeon, opluchting en verdriet, kracht en kwetsbaarheid. Monique ontdekte dat ze jarenlang meer had gegeven dan ze besefte. Ze was niet alleen moeder, partner, zangeres, bekende Nederlander. Ze was ook de constante stabiliteit geweest in een huishouden dat achter de schermen veel fragiler bleek te zien dan het leek. Terwijl Martijn zich steeds verder had teruggetrokken, had zij de last gedragen van het samenhouden van een gezin, van het beschermen van het imago van een perfect huwelijk, van het blijven functioneren ondanks groeiende afstand. Nu realiseerde ze zich dat ze die last eindelijk mocht neerleggen. Een moeilijke, maar noodzakelijke beslissing. Het keerpunt kwam op een zaterdagmiddag, tijdens een wandeling langs een route die ze vroeger vaak met Martijn had gelopen. Het pad, uitgevuld met herinneringen, wilde anders. Het was niet langer een plek van gezamenlijke verhalen, maar een symbool voor haar eigen weg die ze voortaan alleen moest bewandelen. Ze stopte bij een bankje, haalde diep adem en wist het, er was geen weg terug. Het huwelijk was niet alleen beschadigd, het was voorbij. Niet vanwege een fout of een misstap, maar vanwege een reeks keuzes die Martijn had gemaakt, elke keer verder weg van haar en van het gezin dat ze samen hadden opgebouwd. Toen ze deze beslissing hardop uitsprak tegen haar familie, viel er een last van haar schouders. Niet omdat de pigeon verdween, maar omdat ze eindelijk de realiteit aanvaarde die al die tijd voor haar nieuws had gelegen. Het nieuws lekte uit eindelijk, zoals dat vaak gaat wanneer een bekend gezicht betrokken is. De krantenkoppen versionen snel. Huwelijkscrisis bij J. Monique Smit. Anoniem bronnen bevestigen affaire van haar man. Zangeres door moeilijke periode heen. Voor veel ander beroemdheden zou dit een ramp zijn geweest, maar Monique koos voor een opmerkelijke strategie. Ze zwieg. Ze liet zich niet mislepen in publieke moddergevechten. Ze gaf geen interviews om zichzelf te verdedigen. Ze ontkende niets, maar ze bevestigde ook niets. Door te zwijgen, behield ze controle. Ze liet de media hun spel spelen terwijl zich haar energie richtte op wat echt belangrijk was. Haar kinderen, haar herstel,
haar toekomst. Die keuze leverde haar bewondering op. Fans zagen haar niet als een slachtoffer, maar als een vrouw die ondanks alles waardigheid behield. Ze werd een symbool van veerkracht. Het opnieuw ontdekken van onafhankelijkheid. In de weken die volgden begon Monique een nieuwe routine te creëren. Ze organiseerde haar tijd rond haar kinderen, haar werk in momenten van rust die ze zichzelf nooit eerder had gegund. Ze leerde alleen boodschappen te doen, alleen beslissingen te nemen, alleen avonden door te brengen. Het was ongemakkelijk, maar bevredigend. Ze vond kracht in kleine dingen, in wandeling zonder haast, koffie drinken zonder rekening te houden met iemands stemming, slapen zonder te wachten tot iemand thuis kwam, wakker worden zonder een noep in haar mug. Ze begon weer te zingen, niet omdat ze moest, maar omdat ze wilde. Muziek was altijd haar eerste liefde geweest, en nu werd het haar therapie. Ze schreef teksten, nam demos op, treed op met een emotionele intensiteit die haar publiek nog niet eerder in die vorm gezien had. De confrontatie die alles veranderde. Op een dag vroeg ik Martijn om nog een gesprek, niet om terug te komen, maar om uit te leggen. Monique ging akkoord, niet uit hoop, maar uit behoefte aan afsluiting. Hij werd nerveus, met ogen die zowel schuld als onzekerheid verrieden. Hij vertelde over zijn redenen, of wat hij toen redenen noemde. Druk, identiteitscrisis, het gevoel dat hij onzichtbaar was geworden in hun relatie. Monique luisterde, maar zijn woorden bereikten haar niet zoals vroeger. Ze wilde medelijden, maar geen verbinding meer. Toen hij zei, misschien kunnen we goed opnieuw beginnen, antwoordde ze kalm, ik begin opnieuw, maar niet met jou. Het was het eerste moment waarop ze zich werkelijk vrij voelde. Een nieuw leven opgebouwd UIT-mode. Vanaf dat moment werd alles anders. Ze piekerde minder. Ze sliep beter. Ze lachte wakker. Niet het verplichte publieke lachje, maar echt. Ze merkte dat ze sterker was dan ze ooit had gedacht. Ze hoefde Martijn niet meer te begrijpen. Ze hoefde hem niet meer te vergeven. Ze hoefde niets meer recht te zetten. Het enige wat ze moest doen was verder gaan. En dat deed ze. Ze begon nieuwe projecten. Werkte aan muziek met ongekende emotionele diepgang. En vond een publiek dat haar nu niet alleen bewonderde om haar talent, maar ook om haar moed. Ze werd een voorbeeld voor vrouwen die hetzelfde hadden meegemaakt. Een stem die zei, je bent sterker dan het verraad dat je hebt overleefd. Er zijn momenten in het leven waarop alles wat je kende, alles wat je dacht zeker te weten, in één klap wordt weggevaagd. Voor Monique Smit was het verraad van haar echtgenoot precies zo'n moment. Niet alleen omdat Martijn haar bedroeg met een andere vrouw, maar omdat zijn daden haar dwangen om opnieuw te definiëren wie zij was. Als vrouw, als moeder, als artiest en als mens. Wat begon als een persoonlijke ramp veranderde langzaam in een proces van ontwijken. Ze ontdekte dat kracht niet alleen bestaat uit volhouden, maar vooral uit durven loslaten. Ze had het recht om de waarheid te kennen, maar nog belangrijker, ze had het recht om verder te gaan. Door te kiezen voor zichzelf begon ze een reis die miljoenen vrouwen herkennen, maar die slechts weinigen hardop durven uitspreken. Het meest indrukwekkende aan Monique's verhaal is misschien niet eens het verdriet dat ze doorstond, maar de waardigheid waarmee ze dat deed. Terwijl de wereld speculeerde, terwijl de media aasten op elk detail, koos zich voor stilte, geen publieke strijd, geen moddergooien, geen ruzies op social media, alleen een vrouw die haar waardigheid bewakte alsof het laatste kostbare bezit was dat ze nog had. Maar achter die stilte groeide iets wat veel sterker was dan woede of rock, zelfliefde. Ze leerde opnieuw luisteren naar haar eigen hart, naar de behoeftes die ze jaren had weggestopt omdat ze dacht dat een huwelijk offers vroeg, soms te veel. Ze leerde dat verlangen naar rust geen zwakte is, maar een natuurlijke reactie van de ziel. Ze leerde dat eenzaamheid niet altijd leegte betekent, maar vaak de eerste stap is naar innerlijke vrede. Met elke dag die voorbieging, begon ze de schade van het verleden van zich af te schudden. Niet door te vergeten, maar door te begrijpen dat Pigeon geen eindstation is, maar een doorgang. Het werd duidelijk dat Martijn's verraad niet het einde van haar verhaal was, maar het begin van een nieuw hoofdstuk dat al lang wachtte om geschreven te worden. Ze vond troost in haar kinderen, die haar onvoorwaardelijke liefde gaven. Ze vond kracht in haar muziek, die haar opnieuw liet voelen dat ze een stem had die groter was dan een gebroken huwelijk. Ze vond stabiliteit in haar werk, haar vrienden, haar familie. En vooral, ze vond zichzelf terug, stukje bij beetje, dag na dag. Op een gegeven moment besefte ze jetzt dat haar leven voorgoed veranderde. Dat wat gebroken is, kan nog steeds de basis vormen voor iets moois, zolang je degene bent die kiest wat je opnieuw opbouwt. Vandaag staat Monique sterker dan ooit. Niet omdat alles perfect is geworden, maar omdat ze heeft geaccepteerd dat het leven zich een eigen ritme heeft, soms zacht, soms bruut, maar altijd eerlijk. Ze weet nu dat liefde niet betekent dat je jezelf moet verliezen. Ze weet dat loyaliteit al een waarde heeft wanneer het van beide kanten komt. En ze weet dat geluk niet afhangt van een partner, maar van de moed om trouw te blijven aan jezelf.
Haar verhaal is een spiegel voor iedereen die ooit teleurgesteld wordt door iemand die belofte altijd te blijven. Het herinnert ons eraan dat pigeon niet het einde is. Het is een uitnodiging om opnieuw te beginnen. Met meer wijsheid, meer waardigheid en meer zelfrespect. Of je nu fan bent van Monique of Haar pas recent hebt leren kennen, één ding is zeker, haar kracht. Haar eerlijkheid en haar vastberadenheid maken haar tot een voorbeeld van echte, authentieke weerkracht. Beste kijker, bedankt dat je tot het einde van dit hartverscheurende maar inspirerende verhaal bent gebleven. Verhalen zoals deze, rauw, eerlijk, emotioneel en diepgaand, zijn zeldzaam in een wereld waar alles vaak gefilterd wordt. Ons kanaal bestaat precies om die reden. Om de menselijke kant achter de roem te laten zien. De echte emoties, de echte worstelingen, de echte krachtmomenten die beroemdheden vaak verborgen moeten houden. Als je waarde haalt uit dit soort analyses, als je geïnteresseerd bent in de verborgen waarheden achter het glamoureuze leven, of als je simpelweg goed van verhalen die reiken, ontroeren en aan het denken zetten, dan willen we je van harte uitnodigen om deel te worden van onze community. Klik op abonneren om geen enkele video meer te missen. Elke week brengen we nieuwe reportages, diepgaande reconstructies, emotioneel getuigenissen en exclusieve onthullingen over het leven van artiesten, presentatoren, acteurs en andere bekende gezichten. Activeer het belletje zodat YouTube je direct een melding stuurt zodra er een nieuwe video online komt. Je mist dan nooit de nieuwste updates, de spannendste doorbreken in liefdesdramas of de meest onverwachte plotwendingen in het leven van je favoriete sterren. Laat een reactie achter. We zijn benieuwd naar jouw mening. Wat vind je van de keuzes die Monique heeft gemaakt? Denk je dat vergeving mogelijk is? Of vind je dat ze sterker stond door voor zichzelf te kiezen? Jouw stem is belangrijk, niet alleen voor ons, maar voor alle kijkers die zich in dit verhaal herkennen. Like de video als je vindt dat dit soort kwaliteitscontent meer zichtbaar moet worden op YouTube. Elke like helpt ons kanaal groeien en stelt ons in staat om nog meer tijd te investeren in onderzoek, interviews en storytelling van topniveau. Onze missie is simpel. Echte verhalen vertellen. Echte emoties delen. Echte mensen laten zien achter het masker van beroemdheid. Door je te abonneren steun je niet alleen ons werk, maar ook de visie dat verhalen ertoe doen. Dat waarheid, moet en emotionele eerlijkheid een plek verdienen in de mediawereld. Bedankt voor jouw tijd, jouw aandacht en jouw vertrouwen. We hopen je terug te zien bij de volgende video. Een nieuwe reis, een nieuw verhaal, een nieuwe waarheid die je wacht om ontdekt te worden. Tot snel en vergeet niet te abonneren.